Als vieren filmsterren komen de band van de Iepenbieren basisschool De Bontebok juist terjoen voor de laatste keer aan op school. Wat viel je ervan dat de squallen tegenkeert? Ja, zonde, eeuwig zonde. Maar ja, het is jammer, dus ze liet de squallen allemaal terecht. Alleen ik ben bang dat Bontebok een spookdwarp wordt. Een stolle vergriezing en ja, welke jeugd wil je nou nog in het terwijl dat er geen squallen meer is? Waarom in de feest? Omdat de laatste school daar is. Is dat echt jammer? Ja, best wel. Waarom dan? Waarom is het jammer? Nou, want er is een leuke squallen. De laatste dag je op squallen, wat vies ervan? Niet zo erg leuk. In welke groep is het? Groep 2. Nou, was naar een oren squallen ta. Ja. Is dat wel leuk? Denk van wel. Op de school zit op het stuit 31 band en dat zonder in de toekomst nog minder worden. Dus aan de ene kant is het feest, maar aan de andere kant ja, spittig voor het dorp dat de squallen verdwijnen moet. Het gaat puur om geld. Het is een samengang van krimp van het aantal leerlingen. Er zijn gewoon minder leerlingen hier en in de toekomst heel weinig. En in de tweede plek is ja, de bezuiniging van de regering. De meeste band moeten na de simmer de scholen op een kniepen. Maar januari moeten 5 basisscholen in Friesland de dwarden sluiten om ze te lieds binnen. Het gaat om scholen in Bontebok, Ketlik, Vrouwborn, Siegerswaard en Gwaingariep. Ik basisschool het Sluiske in Gwaingariep neemt zo feestelijk als mogelijk afskiën. Haast alle bands zullen aansluiten ter kappel op scholen. Hier wie het altijd wel rustig en komt goed werkje. En nou ja, en dan moest dan weer wennen aan naar je school. Dan heb ik altijd wel wat mooi aan wennen en naar je dingen. Daar kan ik meestal net zo goed mee omgaan. Maar 22 band in de scholen net groot genoeg om bestaan te blijven. De ouders hier hebben toch nog geprobeerd om de school nog 2 jaar terug te laten gaan, maar ja, dat heeft niks opsmitten. Dat is wel jammer. Maar het is een trend en die gaat nog een aantal jaren terug, ben ik bang. Ik denk dat we daar gaan naar clusters van grote scholen. Toch richting 150, 200, 300 ben. En ik denk dat het platteland wat dat betreft leegstroomt. Dat vind ik heel spijtig.